Kijk eens. Dankjewel. Voorgerecht. Super, dankjewel. Dankjewel. Merci. Waarom moest ik alles betalen? Jij alles betalen? Hoe zou jij alles betalen? Onze eerste date. De hotels in Amsterdam. Onze eerste date was in McDonald's, hè? Oh, wow. Ik heb dat ook betaald toen. Dus jij durft zeggen dat ik nooit niks betaald heb. Jij vraagt mij mee naar Amsterdam omdat je opnames hebt. Hoezo zou ik dat hotel moeten betalen dan? Heb jij daar dan iets anders betaald? Wij zaten te eten, hij heeft niks betaald. Jij wou naar een feestje, wou daar toen blijven op dat feestje. Het waren allemaal samenwerkingen, hoezo moet ik dan betalen? Nee, er was één samenwerking zat erbij. Dus jij beweert dat je altijd alles betaalt? Ja. Vind ik straf. Niet dan? Ik heb nooit iets betaald als we dan weggingen. Ja, je hebt wel één keer kipnuggets voor mij betaald. Dat weet ik wel. En als we uitgingen, betaalde ik geen drankjes? Ik was meestal toch Bob. En ik betaalde meestal. Als we uitgingen, dan betaalde ik toch een keer een drankje. Ah ja, daar zeg je het zelf, één drankje. Je betaalde gewoon nooit, Lars. Het was ook gewoon heel de tijd, weet je nog, dat je portefeuille kwijt was? Al mijn vrienden en iedereen in mijn omgeving weet dat ik de vrijgevigste gast van allemaal ben. Dus ik vind deze een grote leugen. Smakelijk. Smakelijk. Hij heet ook nog altijd hetzelfde, hè? Hoezo? Nee, jongen. Okay. Ik heb gewoon honger. Waarom is aandacht van anderen zo belangrijk voor je? Oh god. Toch bepaalde onzekerheid, denk ik, vroeger. Ja, ik weet niet. Ik wou alleen bevestiging hebben dat ik er altijd leuk uitzag. Maar dat gaf ik je niet genoeg dan, of zo? Nou, laten we eerlijk zijn, jij gaf mij nooit een complimentje. Nee, oké. Je zei meer altijd van, je ziet er niet uit. Dat is wat jij tegen me had gezegd. Ja, maar goed, je weet hoe ik ben. Je bent dik. Ik was bij je, hè, Wit. Dat moet je niet vergeten. Okay. Ik ben niet bij jou als ik je niet leuk vind. Nee, dat snap ik. Alleen, ik wou jou ook niet, hè, dat het wat te hoog in je bol. Daarvoor deed ik altijd een beetje van, nou, wat een gek. Mijn ego was al te groot. Ja, jouw ego vond ik te groot. Dus die ging ik niet nog even opheffen, zeg maar. Ik weet nu wel toch dat dat vroeger was. Dat ik dat nu sowieso niet meer ben. Ja, zij het zeg. Hij zegt echt dat hij nu echt veranderd is en dat het hem geen moer meer interesseert wat iedereen denkt of de aandacht. Maar ik weet het niet. Ik geloof niet alles meer wat hij zegt. Ja, ik hoef dit gewoon niet meer. Ik had echt trek, maar toch gaan. Eating with my ex going Dutch.